Kwekkerinnetjes en kuurkupjes. Ik zal het maar zeggen, 3 keer 11 en 7 is er vandaag geworden. Zoals Sjaak zei, UB40. Maar het is eenmaal zo. 13 januari, Bondje Armin en dan ben ik ook jullie. Maar daar zijn ik er net voor gekomen. Heel hartelijk welkom dat je weer met zoveel man hier naar onze Kwekker te Paul zit gekomen. Een speciaal woord van welkom aan onze prins René. De eerste die deze avond nog aan de Wildwestbal en een stukje prinsenbal nog met ons samen geeft. En dan Joanne, oh hij wil er niet vanaf, maar dat is allemaal met die prinsen, die willen nog niet weg. Ook een welkom aan onze prinsenkapel die u dadelijk en tussen die stukjes door een zo'n stukje muziek speelt. Onder leiding van Ron Knumpkes, ook welkom en zo dat je ook allemaal hier zit. Dan een klein dingetje, zoals je wel gehoord hebben, over de vastelavondsindeling, hier en daar weer uit gefluisterd. Vooral na de Prinsenbal, de dag daarna is de Prinsenreceptie genuit. Van 2 tot 4 is iedereen welkom om de nieuwe prins weer met deze week neer. Je kan dan een eindje komen geven. En daarna is het traditionele prinsenwiel waar ook iedereen naartoe kan. Dan met de vastelavondzondag, na de optocht, trekken we hier allemaal de zaal in. Kunnen we ons amuseren, toet zolang we voor willen, toet voor kapot meug zijn, heet dat. We hebben een discotheek. De kuurkupjes, die zijn dan ook hartelijk welkom. Op de avond is in de kant X, maar hier in de zaal is het dan helemaal te doen. Daar zit je ook allemaal heel hartelijk voor genomen. En carnavalsmaandag, vastelavondsmaandag, weer een feutje gemaakt. Vastelavondsmaandag en dinsdag, dan is het eigenlijk als vanouds, de kuurkupjes zitten dan weer met in hun kuurkupjes, zon zeggen ze dan. En vuur hier in de zaal met het orkest Carnaval. Voor heb ik het anders, misschien is dat ook wel eens leuk om dat mee te maken. Dat was eigenlijk wat ik te zeggen heb. De Prinsenkapel speelt nog een stukje en dan kunnen we beginnen met de eerste artiest. Bondje Arwind. En we hebben een artiest uitgenodigd, een artieste uitgenodigd van de liedjesavond in Zwamen. Het heeft al een keer of 6 net gedaan. Een stuk of 4 keer. Tweede geworden. Dit jaar is het ook tweede geworden. We hebben een beetje uitgenodigd van Lados hier op de Boekenlauwenseuren. Wie zo'n naartoe kan zingen. De dirigent van de harmonie. Die was al heel onder de indruk daarvan. En ik wil de Prinsenkapel zoeken voor een Gutemans, voor Ikke, Mikke en mijn trekboeien.
Ich heb het maar van horen zeggen, wie schoon het hier toch vroeger was. Met een uurtje naar de loft toe, voor een knapje bij de baas. De tante bed kost me toen lezen, ook werden er nog toes geslacht. Het verken ging daar op een eigen, meneer bestoor en koof gebracht. Ik haal van dich mijn liefste zwange, daarom zing ik gedicht het lied. Ik haal van dich mijn liefste zwange, nee ik vergeet het wil ik niet. Du bist een beetje mijn liefste zwange, waar ik ook ben, waar ik ook woon. Du bist een beetje mijn liefste zwange, mijn zwange, ook wat bist du schoon. Hoe is de tijd van toen gebleven? Wat is er met ons dorp gebeurd? Het gooien is al lang verdreven, de zwamelvlakte is verkleurd. Maar ondanks de modernisering heb ik mijn hart aan dich verband. Verstopt ligt er nu riolering, ik haal van dich mijn zwamerland. Du bist en liefst mijn liefste zwange, daarom zing ik verdicht het lied. Du bist en liefst mijn liefste zwange, nee ik vergeten wil ik niet. Du bist en liefst mijn liefste zwange, waar ik ook ben, waar ik ook woon. Du bist en liefst mijn liefste zwange, mijn zwange, ook wat bist du schoon. Wat moet er van de toekomst werden? Kunt meekomen ooit van die brak? De mans nu jagen die op bergen, de vrouw nu weer een reterak. De regenboog te ken verkleuren, noemt hij van boven zijn besloot. Wat er ook mag gebeuren, men kunt ook op de borst doen. En liefst mijn liefste zwange, daarom zing ik gedicht het lied. Du bist en liefst mijn liefste zwange, nee ik vergeten wil ik niet. Du bist en liefst mijn liefste zwange, waar ik ook ben, waar ik ook woon. Du bist en liefst mijn liefste zwange, mijn zwange, ook wat bist du schoon. En liefst mijn liefste zwange, daarom zing ik gedicht het lied. Du bist en liefst mijn liefste zwange, nee ik vergeten wil ik niet. Du bist en liefst mijn liefste zwange, waar ik ook ben, waar ik ook woon. Du bist en liefst mijn liefste zwange, mijn zwange, ook wat bist du schoon. Ja, het knikt weer naar mee. Je weet al, ik vind het toch wel eens schoon als je juichen bent en een beetje knikt naar nee. Maar... Nou, dat eerste stukje van Siegfried en de Draak hebben we het Mariette uitgekozen Na Na Na. Heel makkelijk refrein trouwens, het gaat zo. Na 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 na. Rozenkrans, levertrom, om 8 uur naar bed.
zin. Na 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 na. Van de pret, want dan werd er weer een poet gemaakt. 15 kinderen en toch ging dat door. En dan zongen we allemaal in koor. Na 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 na. Het spiraal of anaal, de pil of condoom. Hier gaat van alsjeblieft mijn geraas. Ook al moet dat dan niet van de pols. Na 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 na. Het is er nog een keer. Maar het derde stukje, muziekstukje van mij is De Laatste Wals. Daar is het in drama op een liedjesavond tweede met geworden. Ik vond persoonlijk het hij moeten winnen, maar waar ben ik? Ik zat in drama in de jury, maar misschien vragen ze mij nog een keer. Maar ja, met De Laatste Wals. Kom
Maar ja, geweldig zo'n stukjes wat u voor ons gebracht hebt van Ikke, Mikke en in de trekbuur. Ik ken nog niet zo'n als een ding op een rug en dadelijk de kruk onder de arm en terug. Maar we verlaten dich natuurlijk niet gewoon als meisje hier op de bühne. Is het altijd bij ons gebruikelijk dat er een bloemke bij komt en onze prins René, de eerste, de hele bloemke voor dich en dat wil ik genoeg geven. Dat was Ikke, Mikke en mijn trekbuur. Buitenmans, voor jou. Zoals je misschien al hier nog gehoord hebt, hebben we een lid bij de Raad van Elf. Dat is al 33 jaar erbij, heel veel langer dan ik, want ik kom net kijken. Maar dat is er al 33 jaar bij. En dat was voor de vereniging een aanleiding, een heel zekere, zo'n aanleiding om voor Wout een medaille aan te vragen bij de BCL. En wat is dan gebruikelijk? Zo'n medaille werd ook uitgereikt. En dat werd, het gaat nu gebeuren. En ik wil verzoeken om eerst ons kadermeidje Els naar boven te halen. Dat voor dat al hier hebben, dat dus dat er niet meer kan gebeuren. Even aan de buitenmans voor Colette om even Els naar boven te halen. Kwekker te kwekker en we hebben voor Eldogie en wat is nu zonde om nu die afgevaardigden van de BCL naar boven te halen. En dat komt ook uiteraard met een echte Boekertse buitenmars. Wat is dat hier toch in de zaal? Dat is niet te geloven. Zo te zien heb je een prachtige avond. En dat zal niet eens de laatste avond zo zien van dit soort en zeker ook niet de allereerste. Hier heb ik hier prima neergezet en ik hoor dat het een geweldige ambiance is en ze moet dat doorgaan. De rijen dat veel van de BCL nu de avond hier zien, dat is natuurlijk niet zomaar gek, maar dat is gewoon dat we weten dat je een geweldige jubilaris hier hebt. En dan moet ik mee het groot zwart boog, in dit geval is dat het windboog erbij halen. En ik kijk met zijn eigen ogen, want ik weet dat ik moet kalletingen boven bij. En ik heb gehoord en ik heb gelezen en ik heb gezien dat er een winst is die binnen de gemeenschap van de Reuver geweldig veel van de Reuver. Oh God, de komt ze zien wie de fouten in de wereld komen. Ik begin gans van vuur af aan. Vind je het cool? Heb je tenminste gaat te zeggen dus nog een. Ik begin op nu. We zien hier om Wout bij en de winst in het verenigingsleven van de Boekhoel. Geweldig! Wat doe ik daarvan? Geweldig veel vuur stil. Dank u, dank u. Die in het verenigingsleven geweldig veel vuur stil. Hij is 33 jaar lid en
door van 22 jaar, meer dan 22 jaar, penningmeester, secretaris penningmeester van een vereniging. En dan kon je je voorstellen waar dan zijn ogen allemaal voorbij is gegaan. Het is een mens die altijd steekt voor zijn zaken. En als penningmeester van de Kwekkerte doet op een lijst cent erop ligt. Ik heb gehoord en gelezen dat het een neien is. En dat zijn de beste die ze kon hebben. Dat zit erop wie een boek op een haverkist en de centen bij één haaien. Dat heb je goed gedaan. Het is niet alleen in de mens op een boekkoel middenuit aan het vastelavondsleven. Het is ook een mens die middenuit aan de muziek. En niet alleen zit zijn zoon achter bij de Prinsenkapel en is zijn dochter een dansmarietje. Dat is op zich ook al heel goed. Hij zelf zit in het bestuur van de muziek. En daarneven is er ook nog bij een aantal dingen die te maken hebben met de opleiding van de jeugd. Als geheel kan het niet anders zien, Wout SS toe een geweldige mensbus. Bij de boeken, de mensen van de boekkoel. En dat ze heel erg verdiend op 6 toe van de BCL-hoed een hommage inkrijgt. En er was natuurlijk niet de inzichtste die dat werk heeft gedaan. Want iedere avond steekt iemand achter dich die dan samen met dich de problemen doorkan. Dat doen we allemaal. En ik kan me voorstellen dat in die 33 jaar, voor van 22 jaar, meer dan 22 jaar, de centen bewaken en de schrift er allemaal bij haaien, dat er een geweldige steun bij aanwezig is geweest. En ik denk Ellie dat ze dat gedaan hebt. En dat heeft ze geweldig gedaan. Ik zou zeggen, dames en heren, zo, vind je niet? De BCL, dames en heren, dat weet je hier, dat is een vereniging die zich ervoor inzet om de vastelavond in gans Limburg zo te maken dat iedereen zich daar op een geweldige manier bij op zijn gemaakt voelt. Maar ook dat we het gevoel hebben dat we allemaal samen hetzelfde feest vieren, heeft besloten om Wout bij gelegenheid van een 33 jaar lid zien van de Kwekkerte een onderscheiding aan te bieden en die werd hem nu overhandigd door Chris. Zal moeten weren, dat kunt je horen in de oorkonde die Wim van Moverlucht nu voor zal lezen. Bij deze prachtige onderscheiding hoort natuurlijk ook een oorkonde. De oorkonde is als volgt. Bond van Carnavalsvereniging Limburg BCA. Oorkonde, 3 x 11 jaar. Oetje Rijk en Wouterby, hoe die behoort de bondsonderscheiding over de kinderlijkheid en waardering voor de inzet voor de Limburgse vastelavond. Oezerijk op 18/2/1996. En omdat dat natuurlijk de geweldige gebeurtenis van deze avond is, moet ik nu vragen of de bloemen uit de achtergrond willen komen. Ja, dat zijn de bloemen voor Ellie. Daar hoort één deel bij en daar moet ik u voor verzoeken, dames en heren, om dat altijd heel serieus met ons allemaal mee te doen. Dan moet ik u vervolgen of u alsjeblieft van uw zetels wilt verheffen. En dan zullen we ter gelegenheid van deze onderscheiding samen zingen het Limburgs volkslied. Ik weet niet of de kapel dat vooraf durft. Ik zie Jo knikken. Eerste kapel.
van tientallen, ik geloof 130 aangesloten vastelavondsverenigingen binnen Limburg, moet ik u een zalige vastelavond wensen. En ik weet zeker dat het zal lukken onder leiding van Prins René en Volks Hart. En natuurlijk in dit geval met de ommarchering van Wouden Els. Dank en een plezierige avond. Beste afgevaardigden van de BCL, schoon dat je hier naar ons gekomen zit. Ik denk ook wel dat je heel veel op het programma hebt staan, dat je er aan het ene tang doorheen gooit. Maar het zij u vergeven. Het de meesterlijk vreugde geleerd. Schoon dat je hier zit geweest. Geweldig. En ik wil van hier, van mij goed ook Wout en Els, heel hartelijk proficiat mensen met zo'n soort onderscheiding. En ik wil nu de Prinsenkapel vragen om de buitenmans voor de afgevaardigden van de BCL. Heel hartelijk bedankt. Een bijzondere onderbreking op deze rondje avond willen we nu verder gaan. We hebben een artiest uitgenodigd voor hier bij ons op de boeken op te treden. En wat wilde nu een verrassing? De tweede op de Limburgse buitenkampioenschappen. Hij is tweede geworden. Hij staat daarachter aan de deuren klaar gereed. En we willen met een buitenmans hier de bal verhalen. Joep Joosten. Dat is Werkersboer. Is dat hier? Hoe een wagen met varkens is omgekipt. Maar dat zijn nog geen van mij. Want die van mij, die had je geen man zo. Vanmorgen is mij ook een wagen met varkens omgekipt. En die varkens die ren je alle kanten op. Ja, dat waren echte slootvarken. En ik me lachen ermee. Zegt de politieman tegen mij. Moest u er ook nog met lachen? Die zegt, ja joh, die varken weten toch niet hoe ze er moeten. Want ik heb de vrouw geweest. Op laaien zegt dat. Die zegt met een ware paard. De beren bij de beren. En de zeugen bij de zeugen. Gewoon maar zegt, hoe kan ik dat dan zien? Die zegt, ja dan pak ze er geen sneeuw mee. Vrik her op. Dan is het een bier. Gooit siroop. Dan is het een wagen. Zien we door die varkens bijeen en lieven. Geef ze een bier, een zeugenkusje aan een achterkant. Precies op die cd. Die zegt tegen mijn vrouw, kies op, dat doe ik vanavond jong. Oh, zegt hij, dat moet ze zelf weten. Dat zijn die varken. Ja, want
ik was op weg naar de varkensmarkt. Ik kom daar aan op die varkensmarkt. En hoe loop ik mij tegenaan? Op het varkensmarkt? Tegen een... Ik zeg tegen de Pruus. Daar hebben ze Schwein gehad. En een opschuppen met dat woord. Daar zag ik, hebben een fabriek in Noord-Duitsland. Nee. Ik zeg ja, dat niet. Daar gehen aan de ene Seite die Schweine rein, ne? Und kommen aan de andere Seite die Hamburger raus, ne? Ik zeg ja, dat niet. Ik zeg maar dat is nog niets. Ik heb een fabriek in Zuid-Nederland. Ja. Er gaan aan de ene kantje varkens erin. Ja? Kunt aan de andere kant die worst roep. Ja? Is die worst niet zo? Geef die terug in de machine in, komen dan daar meer de varkens doen. Zet het Pruis tegen mij. Het had 4 beinen. En het stinkt. Ik zeg, dat weet ik niet. Ja, zegt dat. Doe het dein broeder. Een uur daarna kom ik door zo'n varkenskop tegen. Ik zeg, van achteren. Het heet 4 puur. En het stinkt. Wat zegt dat weet ik niet. Ik zeg, ik heb mijn broer. Ik riep van die varkens, maar ja, komt je van achteren achter mij aangereden. Joep, joep. Ik zeg, ja, wat is? Heb zo in een wagen met varkens en weg zullen je. Ik zeg, nee, wieso? Best een draad gevallen. Maar dan dacht ik zo, ook niet met. Moest ik op een terugweg, en ik ben gewoon moeder opgenomen. Van het kine. Komt hier in de boet met een varken aan toe. Ik zeg, nee, je hoort hem in kine. Ja, zegt dat varken. We reden door op Hoezaan. Komen we even in weg met allemaal varkens erin. Zeg mijn schoonmoeder tegen mij. Joep, kies daar die varken die lachen tegen die. Dat zou een familie zijn. Die zegt, ja dat klopt. Maar we waren allemaal aangetrouwd. Want les aan ben ik nog een keer naar Engeland geweest. En heb ik me toen een Engelse bier gekocht. Maar dat deed niks. Ik heb 4 jaar gebeld. Kreeg ik toch pillen voor. Maar dan deed dat bier nog niks. Ik weer gebeld. Zet de 4 jaar tegen mij. Welke pillen op zich uit? Ik zeg, ja, die eten wij niet. Maar die smoken op peppermunt. Toen bleek dat een Engelse bier niet voldeed. Waar staat er een met links die schroeven op? Maar ik ga het kunnen weten. Daar je een pleitje achterop. GB. Geen bier. Ja, en toen heb ik me gewild varken gekocht. Want mijn vrouw zei nog tegen mij, joh maar Joep, wat moest ik met een wild varken? Ik zeg, ja, dat kruipt zich met een taam. En dan krijg ik tamelijk een wild varken. Want ik weet nog wie die zeug was bakken. Heb ik tot dagen bij in de stal gelegen. Ik zeg tegen mijn vrouw, snap zo dat nu dat die zeug niet wil bakken? Ja, zegt ze, vindt ze dat gek? Als die dingen onder die rode lamp ziet liggen, dan meent die zeug dat ze nog gebakken heeft. Maar wie die varken geboren werden, het één varken nog schoner als het andere. En allemaal hetzelfde gezicht. Toen zei mijn vrouw, die varken die liegen precies op Mari. Ik zeg, sst, wat is stil, hè? Dat is een belediging. Hoezo, zei ze? Die varken die verstaan ik toch niet?
En wat vraagt hij eigenlijk? Hij zegt alles wat ze vinden. En als die dan niks vindt, hij zegt ja, dan vragen ze gaan anders. Want dan belde hij met de buurman nog op. En hij zei, Joep, wat moeten die vergen van dit? Bij mij in een hof? Ik zeg, ja, dat weet je gewoon niet. Ik ben in de buurmannen en geen waarzegger. Maar dan dacht ik, nou, hij is gemurd. Toen had je dat vergen van mij die griep. En ik daar, ik zeg, wat geeft u die vergen van dit, als die griep hebben? Oh, zegt er, dan geef ik die een paar cognacjes. Ik met dat vergen, die vuur naar de café hier, dat vergen aan de vet gezet in. Dat beest is gewoon bij een inventaris. Ik zeg, jongens, twee cognacjes. Dan zit hij er neer en zegt daar. Dat is de eerste keer dat ik geen vergen aan mijn vet heb zitten. Ja, zit dat vergen. En met zo'n beneding ook de laatste keer. Maar s'morgens loopt dat vergen met de raaien omhoog. En ik druk hem in de buurmannen. Die zegt dat vergen, dat is niet kapot gegaan en ik ben ja. Wat zegt er toevallig? Dat van mij toen ook. Maar toen moest ik wel een museum hebben. Dus we lopen bij hem naar de stallen. En dat was lachen hier op willen op. Loopt er een vergen. Met een houten poort. Onder in die gierput. Die zegt, wat is dat? Ja, zegt er. Dat heb ik vandaag in de worst om 3 dag. Ik buk niet voor dat vergen moet horen. Vet niet door de jas in die gierput. Ik schub niet tegen moord met dat wannerstek. Zegt er, joh, maar Joep, de jas met dat mes er verschot. Dat kind zou die toch niet meer aan doen? Ik zeg, ja, dat weet ik ook. Maar dan zitten mijn boterhammen nog in. Ik zeg, maar wat moesten we met dat vergen hebben? 50 gulden, zegt er. U zegt 50 gulden. Toch niet voor een vergen met een houten poort? Ja, zegt er, wat is dat voor nodig? Voor te fokken? Of voor te tapdansen? En toen heb ik me dat vergen gekocht. En direct weer doorverkocht aan een circus. Want les aan ben ik nog een keer naar dat circus heen geweest. En daar geeft die gordijn op. En daar steekt dat vergen. We kijken ons aan. Oog in oog. Die kun je op me gaan rennen. Vlug me om mijn nak. En biedt die paarden op aan de kop af. En hoe vermoeden ze dat er een ander werken is geweest. Want ook met werelddieren dan. Maak ik me met die verkens altijd in de schoen en de uitvangen. Dit jaar ben ik met haar naar de Jansen Baggerwend daar geweest. Dat ging niet tot aan. Wie bureau is het? Niet normaal. Daarna heb ik ze in een busje gezet van Guus Bagger. En zijn we naar Zier gegaan. We komen er aan die Zier. Steekt een bordje. Zeeweg. Zit tegen die vergen deugt niets. Dan gaan we naar de duinen. Wij naar die duinen neer. Die vergen mestnaad. Komen we naar die duinen aan. Steekt een bordje. Duin dicht. Zit tegen die vergen deugt niets. Dan gaan we terug naar het strandje. Dan kunnen we ons toch uit gaan winkelen. We komen op dat strandje aan. Steekt toch een bordje. Strandweg. En die vergen die beginnen op de kaartje. Ja, van een omega. Dat is er van die Cielo. Die zegt dat jongens even een auto weken eten in een restaurant. En wat denk je wat daar stond? Nee, dat was op. Maar wie met die menukaart pakje stond er wel. Dagmenu. Maar nu, ik wist al vroeg het verschil tussen een bier en een zeug. Maar in deze tijd, met dit mesduffershot, kon het veel Limburgse boerenbedrijven kapot. Maar één ding moet ik toch nog even aan die kwijt. Daarvan kreeg ik nog zelfs de... Nee, dat is moet die. Zo was het al nou.
Joep, Sean is toen hier bij ons gekomen, ook nog die Sean tweede plaats van gisteren. Ik zag al toen ze opkwam, staan er veel klantjes in de zaal zitten. Hij moest al met kennis handelen, hoor. Sean is hier was geweest en we willen zich niet weg laten gaan, omdat ze de tweede plaats gehad hebben. Misschien de vorig jaar de eerste plaats, we hebben het. Hij bleef over de zetel met die werken. Als er maar niet op die cd-kus, want dat lijkt me niet zo smakelijk. Maar Allah. Prins René, die heeft nu al een bloempje verlicht. Heel hartelijk bedankt, dat is toen hier was. Optreden van Gekke Boren. Gekke Boren gaat naar school, hebben ze me gezegd. Maar ze willen eerst maar even de voeders moeten zetten. Ik wil de prinsen wel verzoeken om aan de puttenmars voor Gekke Boren. Dat is altijd hetzelfde liedje. Als we nog zo moeten, dan zijn die man niet de eerste keer hadden die mij weg. Nu weet ik ook wel niet hoe ze zich verstopt hebben. Altijd is het hetzelfde liedje. Maar ik zal ze wel zoeken, ik vind ze wel. Meneer Knobby, draait je maar de pleiten en tussen die kon ik die zoeken.
Hé, Henkie en Wilma, hoe zijn die nu weer? Juffrouw, Wilma moest naar de dokter toe, dat ik pijn aan de kaakje. Van het kaken. En Henkie dan? Henkie, moet je kijken, dat kan toch? Kijk maar, dat is spoortjes. Henkie? Goedemorgen, Henkie. Waarom ben ze vandaag weer te laat? Wat heb ze nu weer voor een smoesje? Ik heb geen smoesje, juffrouw. Ik heb eerst naar die jongens gezocht. En toen moest ik nog met de geit naar de boek. Ga die vader dat dan niet even kunnen doen? Even. Dat is zomaar niet even, juf. En je begrijpt er ook wel dat de boek dit nog altijd zelf moet doen. Laat zich nu maar aan het slot zitten. Dan gaan we met de taalles beginnen. Wem van u weet opletten wat het spreekwoord eerlijkheid voor het land betekent. Ik juffrouw. En zeg het maar eens. Ja juffrouw, dat zal ik u gaan zeggen. Als ik dat huiswerk van Berkje overschreef, dan moet ik daar vlot met klaar. Als ik dat zelf moet doen, dan duurt het veel langer. Eerlijkheid duurt het langst. Juf, ik ken ook een spreekwoordje, een seksspreekwoordje. Een wat? Een seksspreekwoordje. En dat wil je gaan zeggen. En dan moest het toch heel vlot zijn. Van mam zijn eiken en pap zijn zuidje kreeg ik over 9 maanden een speelkameraadje. Ook wel voor de dikke zeker. Goedje, Ja, juf. kennst du het woord een spreekwoord uit gaan beelden? Op het bord, juf. Op het woord. Ja, ik denk dat dat wel keer. Ja, Ik kan wel geen tekenen, hè? wat Zie je dit? Goedje, wat betekent dat pupje er in de hoek van het bord? Dat pupje, juf. Dat is juf. Ik hè? En Ja. wat heb ik dan met een spreekwoord te maken? Je snapt ook niks, hè? Dat betekent één ongeluk zit in een kleine huisje. Maar Janneke, kennst du dat beter? Ik zal het proberen, juf. Je mocht niet eten. Mocht niet eten. Oh, dat zijn tekenen. En waar moet dat dan wel in dit vuurtje? Dat allemaal pupje, juf, dat is wielke. Ja, en wat heeft Wielke dan met een spreekwoord te maken? Dat betekent één ongeluk, dat kunt toch nooit alleen. We gaan nu weer anders doen. We gaan werkwoorden vervoegen. Oei, dat is moeilijk. Werkwoorden vervoeren. Nee, dat is niet zo moeilijk. Dan geef je om de beurt een voorbeeld en dan eerst de tegenwoordige tijd. En dan de verleden tijd. En dan de voltooid verleden tijd. Ja, een vinger moet ernaast. Begin wel eens met waterpas. Pas. Ik water de pas. Ik heb pas gewaard. Maar Jan, onderbreken. Onderbreken. Ik breek honger. Ik braak de honger. Ik heb alles ondergebraakt. Het komt van slokken. Werken. Scheten. Shit, wat is shit? Ik heb alles overgescheten. Ruudje. Badmintonnen. Badmintonnen? Ik badminton. Ik min de badton. Ik heb bad in de ton gemint. Henk, kennst du dan nog een fatsoenlijke zeggen? Pingpongen. Pingpongen. Ik pingpong.
Ik pong de ping. Ik heb met mijn pongelige pingels. Nou weet je wel, joh. Even de pauze. Kijk maar door de party weer, begint te vreten. Dat is zo diep, ja, maar ik zit er toch niets van. Nee, niets. En ik helemaal zelf op. Maar samen spelen. Ik ben in de dikke party, daar weer ik met je best. Ik zie wat straks in je honger, ja, dat ligt op het sms. Dan lieg ik me weer honger, maar als ik strak toe zit, dan ga ik aan de keukjes en dan eet ik zakken chips. Chips. Haha, wat straks je, joh, wat straks je, dat is niet. Voor het zelf niet veel vetter, maar wat straks je is veel vetter, joh, wat straks je is veel vetter dan de vet. Ik haal zo keer een jukske, ik heb nog nooit gevriend. Ik zie wat straks je dat wilt vliegen, maar nou is het nog niet meer vliegen. Ik snap die jukskes niet, ik ben het volle punt. Ik dacht dat jongens hielden van zo'n lekker rondje kontje. Haha, wat straks je, joh, wat straks je, dat is niet. Voor het zelf niet veel vetter, maar wat straks je is veel vetter, joh, wat straks je is veel vetter dan de vet. Ik moet toch echt gaan lienen, ik denk vast dat ik dat ken. Ik zie wat straks je weer te vinden, joh, dat ben ik zo gedaan. Zo voel ik me weer heerlijk en als ik naar die kijk, dan voel ik me zo lekker en ben ik ontzettend riek. Haha, wat straks je, joh, wat straks je is toeten. Voor zijn zelf doet veel vetter, en wat straks je is veel vetter. Jo, ik ben nu stukken netter. Lekker pe. Lekker pe. Zo, dan beginnen we na de pauze maar eens met rekenen. Rekenen? Wat in de zever? Afsprekken, dat ken ik al. Maar om jullie gooien, daar ben ik nog wel niet over. Jantje, Ja, ja. het zal er veel werken in het vuur dan worden dat rekenen zo belangrijk is. Dan moest u eens naar het bord gaan. Dan geef ik je een som. Dan moest u de uitkomst opschrijven. Let goed op. Lucries van Vos, Harry, één hondje. En de volgende dag krijgt ze er van je van Mientje nog één. Wie lijkt u? Zijn kakker van de milieu. Wie van hun hebt u dan? 3 juffrouw. Nee, Jantje, 2. Nee, juffrouw, 3 voor hij wat doen ze alleen. Wat nu dan? Weet je wat? We gaan maar eens gaan aan ontspanning doen. Ja. Kom hier, tot ben ik wel vuur. Ga door. We gaan om de beurt een liedje zingen. Zelf zal ik beginnen. Het zal geen werden. Op ons school sind te weinig Kinder. Op ons school gaat het niet goed. Maar er is geen opgevangen. Bij de buren is jong bloed. Berke, Oh, ik ken er niet goed baas. uit Belsch. Daar laat men een zeuren weer. 1, 2, 3, 4, oplossingen,
stoer zingen? Om wat zingen over die nieuwe moeder die ze hier op de boek horen, maar ik ken het niet. Probeer toch maar. 24 hoezen, 24 hoezen, 24 hoezen verweg. Ja, joh. Ik ken een liedje over van de Boekelsendienst. Die zich overal met mee te moeten bemoeien. En het heeft een rood uit ook nog. Moet ik dat zingen? Jo. In ieder club zit eindige. Die probeert zich ertussen te wringen. Maar er zit toch niemand om te springen. Hij doet zijn best, hij meent het goed. Maar wat er duidt is niet altijd de beschiet. Ja, hij is soms lastig fanatiek. De goeie mop in deze zin. Teken, hou de pin erin. Henkie! Hoe is het over zingen? Over de bus, juffrouw. Toch niet het liedje van busje komt zo, busje komt zo. Ken ik niet, juffrouw. Nee, gelukkig. Die bus financier ik nog. Buschauffeur kan iets doen nog. Ja, Ja, meneer, verrieën nog. ja. Ik heb mijn fietsje laten staan en ben met de bus gegaan. Ja. En dat is straks gedaan. Juffrouw, Ja, ik ken er nog eens. kennst du dat nog eens? Ja, juffrouw, dat gele brood, dat heb ik speciaal voor u gemaakt. Voor mij? Ja. Moet was ik dat zingen, ja? Ja, voor de klas natuurlijk. Ja, dat wil ik maar, door voor de groene doen. Ja, voor de groene, die iedereen het goed wil. Dat doe ik. Doet jullie allemaal met mijn muziekinstrumentjes die ik heb metgebracht? Morgen, 8:30 was. Ik moet naar school, naar de eerste klas.
Ik kwam niks van terecht. Niks. 27. We hebben een boes bloemen te weinig voor die jeugd. Kijk je maar, schoon dat je hier was. Ik denk die komen in de route de voedingsbak. Maar ik zag Henk door flink en appel in gooien. Ik hoop dat er niemand zich rijk heeft, maar schoon dat je weer hier bij ons was. Op deze bontje avond. Verrijken nou weg, altijd. En zoals gewoonlijk kom ik er ook niet zo weg, want we hebben een paar meisjes erbij. Nu komen die bloemen. Maar ik heb weer het groot gemaakt, die hier voor die deel met die anderen. Hier voor die deel met die andere twee. Wie Prins René, die geeft die echte meisjes een bleukje. Kijk je maar, heel hartelijk bedankt dat je op deze bondjavond weer hebt willen optreden. Buitenmars, voor Kijk je maar. Nu zijn we weer toegekomen aan een volgende gast, die wat vrienden boven willen horen. Boekels talent. En als ze talent opleut op de boekel, moesten ze dat ook hier naartoe laten komen, hier op die, je wil in die buurt. Hij staat daar klaar voor. Keubus van de boekel. En de buitenmars van Keubus. Alleen de naam wist er niet wat er moet geven. Want voor hij had een bloemkjulke, spoetig gezichtje, rood muisje. En mij willen ze kappers laten eten, maar ik ga geen witte haar. En zodoende was ik Keubus. Nee, zeg wie bij verder op die schootsoort. Zo gauw als ik in de luier gewerkt had, dan moest ik al te lachen. En dan wist mijn vader dat de moeder moest roepen voor mij te verscheunen. Nee, zeg, 2 dagen daarna zat ik ook weer op een schoot. En toen bleef ik aan het lachen zitten. En hij vader in de gaten en het moeder niet vergeten wat de luier om te doen. Nee, en op school zeg, wat was ik toch slim zeg. Zei het muffels nog tegen mij. Zei de Keubus, zegt er wieveel is 1 en 1? Ik zeg dat is 5. Dat is fout, zegt er. Tel eens op de vingers. Ik zeg 1 en 1 is 5. Daar zit er weer met, zegt er. Wat is zwaarder, een kilo veren of een kilo lood? Nou, Keubus stikt de vinger op en ik zeg, meneer, en een kilo lood.
Ja, zegt hoe kom je daarbij? Zegt er, een kilo is een kilo. Ja, ik zeg, we gaan samen naar de Donderberg, heer. Die gaat voor het balkon staan op de eerste etage. Ik op de 12e. En dan laat ik eerst de kilo ver uit de toot vallen en dan de kilo lood. Ja, zeg, en toen leerde ik ook een meisje kennen, zeg, dat was het, hè. Kurtje, ik zal ik vertellen, mijn zin. Oh, we gingen samen wandelen, zeg. Dan zo toen de beer op zijn kusje. Dan zei het meisje, zeg ik tegen het meisje, wat zijn die en doen aanzetten en kijk hoe het meeste graag steekt. Ik zeg, zal ik dat ook eens doen? Ja, dan moest ze zelf weer een velkje stok dit voor mij zetten. Nee, ik zeg, wie getrouwd was Sean, hè, die eerste 14 dagen, hoe ik direct ziek gemeld. En toen moest ik op controle. Hè. Zeg tegen de vrouw met zwaard, ik neem een beetje water van dicht met een beetje water van de hond en een beetje water van mijzelf. Hè. Kom bij de dokter, zegt de keubels dood, ik maar een zoet. Vang ik me goed gedaan. Hij kijkt me, zegt er, buk ik maar en zegt er tegen me. Hij kijkt me achter tussen het gebergte. Ik kon me niet meer inhooien. Ik moest er een laten winnen. Dan de hele bril beslagen. Lukt naar de keuken. Hoort het stekje met dat kromhuisje aan. Zegt de zusterdokter, wat gaat je nu doen? Ja, zegt hij, ik ga even de ramen opzetten. Hij houdt er het water nog gekeken en dan zegt er, het ziet niet goed met die keubels, zegt hij, en ik hou niet voor rug, hè. Ik kreeg nog een week, 14 dagen erbij voor de huwelijksuitbreiding, hè. Nee, maar dan zegt de keubels, zegt het ziet niet goed met die. Ik zeg, en dokter, is het eigenlijk ja, zegt er op zijn beestenziekte, zegt er. Zeg, een beestenziekte, dokter, wie komt je daar bij je? Ja, zegt er, u stinkt wie een varken, zegt. Zegt er, en daar bij, ik heb het water nog gekeken, zegt er. De vrouw zegt er, van dicht is een verwachting. De hond verneukt is leuk. En dit is morgen maar werken, zegt. Nee, ik zeg, en zo ook zo'n vrouwtje metgewaard, die heeft met die kleine voetjes zo groot was hij. Dan zegt ze, dokter, zegt ze, iedere keer als het regent weer is en ik moet boete gaan lopen, zegt ze, heb ik zo'n pijn in dat bovenkruid, zegt ze. Tussen die bovenbeen, zegt ze, daar heb ik ook zoveel last van. Oh, zegt de dokter, gaat maar eens achter die gordijn en dan zullen we ons even kijken. Fijn de dokter die kijkt en dan zegt ze, mevrouw, je krijgt het zalven en is dat over. Achter 14 dagen, als je dat weer hebt, kom je maar terug. Fijn het wordt weer regen, weer, het vrouwtje was weer doorgelopen. En loopt maar terug naar de dokter, en zegt de dokter, gaat maar achter die gordijn, we zullen er eens kijken. Fijn de vrouwtje gaat achter die gordijn, die dokter die kijkt, zegt er tegen de zuster, dood me eens een scheer. Die zuster die geeft die scheer aan de dokter, houdt 10 minuten geduurd met dat knippen, denkt die zuster, wat zal het toch een doorzien. Zo zegt de dokter, nu kunt je weer gaan, nu zult je er wel geen last meer van hebben. Zegt die zuster tegen de dokter, zegt, wat heb je toch gedaan met dat mens? Ja, zegt de Loes, die hebben een stuk van de laarzen afgedaan. Oh, je zaken ook zo'n vrouwtje gezien, zegt. Nee, maar ik zeg, ik heb me nog een hondje gekocht, zegt er zo'n grote een in. Buiten ons met naar de Maas gegaan, heb ik een stek in dat water gegooid en een hondje loopt boven over dat water. Snijdt zich de stek en dan komt terug. Ik denk, zal dat hond heilig zijn? Ik liep naar de buurman die wat neven me gewoon en ik zeg, buurman zo en zo. Ja, zegt er, dat geloof ik niet. De buurman met mij naar het water her. Ik gooi de kluppel in dat water en hond loopt over dat water, komt weer terug met de kluppel. Zegt er, ik weet een dokter, zegt er, hier naast een marsman, zegt er, hij weet wat een dokter mankeert. Maar volgens mij is de heilig, zegt er.
Ik nou mag meneer, ik zeg mag, maar de dokter loopt zo over het water. Dat wil ik zeer zeggen. Nee, met Kiki goede kluppel in dat water. De hond over het water komt terug. Zeg mag, maar doet dat nog eens. Van ik heb dat nog eens gedaan. Zeg mag, maar ik weet al wat het is, zegt de Keubis. Zeg en dokter, ja, zegt de hond kan niet zwemmen, zeg. In de Heur heb ik gelezen in een advertentie en niet slechter. Er was een kilo speklap kreeg ze in blootworst gratis. Ik de fiets op naar Heur her. Ik zeg tegen de slechter door, een kilo speklap. Ja, zegt er, ja, maar ik heb geen blootworst meer. En ze hebben steeds ook een programma zolang de voorraad strekt. 45 nachten nog hij de olifantenvlees in blik zit. Ik de fiets op naar Heur, de blik gehaald. Kom toe, dus ik vroeg, maak je lied klaar, want anders werd het gries. Van die maakt die blik op, ik kijk erin, is dat blik leeg, zeg. Ik druk naar Heur, ik zeg tegen de slecht, je bent niet schoon, zeg, dat blik is leeg. Ja, dat de Keubis hebben ze allebei gehad, zeg nog. Toen hebben ze naar het gaat gehad, zeg. Nee, ik zeg, want voor me toe zelf een boerderie, hè, en ja, en de tijd, dan houd je ook van die speenverkjes, wat komt in de mensen, komt door een speenverkje halen, hè. En dan zei dat tegen mijn vader, wat mocht? En ik, oh, dan heb je wat, geen probleem, ik mocht dan maar even stuit zich dat bikski. Dus hij staat in de mond, huft hem op, en dat beest, dat ging tekeer, zal ik je vertellen, hè. Oh, zei dat tegen de man, 8 kilo gezegd, hoor. Daar klopt niks van. En dat dan, daar snijdt er zich een andere verkje. Die staat in de mond, huft hem op, zet er 6 kilo. Nou, dat is niet gelukkig, ja, zet er normaal uit moeder net, zegt er. Maar ja, man die zo wel binnen zien, dan zegt dat de Keubis gaan eens kijken, zegt er of moeder binnen is. Want normaal wordt die altijd. Vang ik gewoon naar binnen, ik zeg, moeder, je moet even geen tijd, zegt ze. Zeg, vader, die heeft geen tijd. Ja, maar is die dan door, dus die is op het moment de bekker aan het borgen. Nee, zeg vroeg aan, hè. Ja, prins Bernhard, die werd ook al een oorjaar, 85 jaar. En die is zo niet zo uitgewaald van dat er niet leert, kind, maar die kind het toch wel. En dan heb ik nog met prins Willem-Alexander heb ik nog een vergadering gehad met Japoekheren. Daarna zijn we samen gaan eten. Ik zou zeggen, we hebben nou samen voor ons dan een diner besteld, alleen de prins wil geen anders zijn. Die wil gans hebben. Fijn, over voor een half uur gezeten, over allemaal een eten, alleen de prins houdt nog niks. Zit er tegenover en over zit er, hoe blijft die ganse kuntraan, zit de kuntranen. Oh, dan een half uur gewacht en dan gaat er naar de keuken en dan ziet er door de sneeuw stormt ik met. Die horen onder de armen, die sneeuw, dat die geen ganzen meer hebben. Dan houden die door de snavel plat en dan hebben die toch ganzen. Ja, dan steekt er door je bieltje en door de hoorn. En iedere keer als die hoorn en hij uitstrekt, die slaat toch die de kop terug. Dan zei de prins, dat moet anders doen, dan snaakt zich die hoorngansen. Dus onder de arm, stikt hem 2 vingers in het achterste. Die hoorn die stikt en hij doet en klaats de kop ervan in. En dan zei ik, de slechter, dan zei degene wat achter in het ding stinkt, dan zei wie heb je dat geleerd, zei hij. Ja, zei hij, dat doe niet 2 keer in de week en ze hopen de sliep op me door. Nee, ik zeg een keer, man, daar hebben ze ook de boerderie verkocht, hè. Komt daar in de mensen tot die koopjes aan de deur, hè. Komt er de mensen zeggen, prachtige boerderie, zegt er allemaal het veder rondom meer, die kalfjes en die kuukjes, zegt er geweldig, zegt hij. Zegt die wil ik wel kopen, ja, ik zeg, het is één nadeel, hè. Ik zeg, er zitten wel veel wespen hier. Oh, zitten er bij zo zoeveel, zegt er, op, neer, zegt er, ga neer, zegt hij. Ja, ik zeg, die doet niks. Zeg, ik ben niet vanavond naakt aan de boom toe, morgen vroeg en als ik 1 wesp heeft al geleerd tussen de boerderie van niks.
Tänk dat werd ik nog smaakjes kom ik dan op boet en denk er zo alles kapot aan het denken. Ik denk de bussen de boeren drie kwiet. Ik zeg, hebben ik de wespen gestoken? Nee, zetten de wespen neer zetten. Maar dat kalkje wat vanmorgen of 5 keer komen drinken zetten, dat heb ik gedaan. Beste mensen, voor mij is dit de eerste keer dat je... Ik heb alleen nog een huisje gekocht, dat wil ik u dan even laten kijken. Ik ben op de marktleer geweest. Ik heb me daar een huisje voor geschreven, zet er hier, zet er zo'n ding, zet er, dat is toch geen praktisch. Ik zeg, nou jong, zeg, dat hebben ze op de boeken nog niet staan. En wat moet dat, ik heb nog een ander. Fijn, zet er, wat doe je van zo gaat dan in? Ja, ik zeg dat hij vroeger moest in de wijkplaats ook, dat is ook zo goed. Zeg, ik heb nog geen ander, zeg. Zeg, wat dacht je dat van zo gaat? Ja, ik zeg, hoe zonder zo, dat is niks waard, hè. Nee, moment, zeg dan. Zeg, wat doe je van zo gaat dan, zeg, dan is de keuken op een dak. Ja, ik zeg, dat ze daarachter aan de sporttrein ook liggen, dat staat nog niet. Moment, zeg er. Ik zal de eerste plaats die gewoon naar de zee, maar nu heb ik het verscheurd, maar niet meer. Zeg er, dit is de huiskamer, zeg er. Dit is de wc. Dit is de slaapkamer. En dit is de keuken, zeg ik. Ja, maar ik zeg, ik zeg, ik heb ook nog een schoonmoeder, die heeft dan geen slaapkamer, die kan bij ons in wonen. Ook zeg dat keukenstups, land zat die achter, dat is half genoeg. En daar heb ik ook aan gedacht, zeg. Ja, ik heb het hier laatst gezeur. Maar we willen nu toch nog kijken, dit is dan het huisje. Beste mensen, dit was het dan voor mij. Ik hoop het volgende jaar nog een keer terug te komen, maar dat hoef ik vanaf wel overleggen. Ik wens u allemaal een zo'n kamer van zaken. Ik zeg laat. Beste keubels met de tjuren wil dat nog niet zo erg, hè? Nou, ik denk als ze dan flink aantrekken dat het papiertje, dan moet dat best gaan. Schoon dat ze hier bij ons op deze bondje oorlog zullen zitten. Een eigen talent uit eigen deur, dat is eigenlijk is er niks schoner. Bedankt dat u hier bij ons was. Keubels, heel hartelijk bedankt. Buitenlands voor Keubels.